Ratatouille uit de Omnia ovenpan. Veel werk? Meer dan uit een kant-en-klaar blikje, maar wel zo lekker. Welkom bij Koken op de Vierkante Meter. Gezien de kleine ruimte werk ik systematisch en zet ik zoveel mogelijk klaar in schaaltjes. Ik ben Mar en kook graag in onze buscamper. Ik gebruik regelmatig mijn Omnia pan, zoals voor dit recept. Deze ratatouille maakte ik op camperplaats de Boskamer. Het recept is voor 4 tot 6 personen. Je kan natuurlijk in Frankrijk gewoon een blikje ratatouille kopen. Maar hoe lekker is dit om het gerecht zelf te maken in je Omnia ovenpan? Het is redelijk eenvoudig, met de ingrediënten die je overal kunt kopen. Namelijk een aubergine, een groene courgette, een gele courgette, een rode paprika, 4 kleine of 2 grote wortelen, uien, tomaten, knoflook, tomaten frito, tijm of andere kruiden naar smaak. Eventueel een beetje citroenrasp en suiker. Je kan de tomatensaus natuurlijk ook helemaal zelf maken, maar op de camping wordt mij dat iets te veel van het goede, dus gebruik ik tomatenfrito. Dit blikje ratatouille kocht ik in Frankrijk. Heel handig als je geen zin hebt om te koken op de camping. Ik laat je de ingrediënten zien. Citroen heb ik niet en farine de blé is bloem. Je kan er wat in doen om de saus een beetje blobbiger te maken. De spullen die je nodig hebt: schaaltjes rasp en een dun snijden voor de groenten. Eventueel een ring om het eindresultaat netjes op je bord te presenteren. De blauwe ring heb ik zelf ontworpen en 3D geprint. De 3D tekening, oftewel STL-file, kan je downloaden in onze webshop. Uiteraard heb je een ovenpan nodig. Ik gebruik een siliconen ring met daaronder een rooster. Deze werd meegeleverd bij de aankoop van de pan. Voor de volledigheid, ik heb de siliconen ring aan de bovenkant afgeknipt omdat het rooster eronder geplaatst is, komt de ring hoger uit. Als je dit niet afknipt, is er een grote kans dat hij door het directe vuur van de gaspit smelt. Ook de buitenkant van de ring heb ik afgeknipt. Dit is wel de goedkopere siliconen ringset van een grote kampeerwinkel. Ik heb het blikje opengemaakt en laat je zien hoe het eruit ziet. Heb je de tekenfilm Ratatouille gezien? We gaan dit recept volgen, maar wel op een campingmanier en zodanig dat het er iets smakelijker uitziet. Het oog wil ook wat. We slijpen het mes, want we moeten hele dunne plakjes snijden. Als eerste maken we de saus. Daarvoor heb je nodig de tomatenfrito, ui, rode paprika, wortelen en rasp. Ik schil de wortelen altijd, het hoeft niet per se. Aangezien ik geen staafmixer of hakker bij me heb in de buscamper, gebruik ik de rasp. Rasp de wortel paprika op de fijnste rasp. Nu de knoflook nog. Jazeker, het is wel werk hoor. Vergeet ook de uien niet. Voeg tijm toe. Ik gebruik verse tijm, maar de potje is ook goed. Ik snij nog een extra teentje knoflook en zet deze apart met wat tijm voor later. Meng alles goed door elkaar en voeg de tomatenfrito erdoor. Pak je Omnia ovenpan, doe het rooster erin en de siliconen ring. Zoals eerder verteld, ik heb de randen afgeknipt, zodat ze niet smelten door het vuur. Verdeel de saus in een laag van circa 1,5 cm op de bodem en zet de pan weg tot gebruik. De groenten snijden en verdelen. Maak de groenten goed schoon onder de kraan. Maak dunne plakken met de dun snijden van de gele courgette en zet weg in een schaaltje. Zorg dat de schijfjes rechtop staan. Doe hetzelfde voor de groene courgette en de aubergine. De tomaat heb ik met een mes gesneden, anders wordt het pulp. Nou, daar staan ze dan gezellig met z'n allen te wachten. De ratatouille in de Omnia ovenpan opmaken. Meng 3 eetlepels water door de saus, maal een peper doorheen, eventueel wat zout. Wij gebruiken zo weinig mogelijk toegevoegd zout. Dan is het nu tijd om een soort productielijn te maken. Maak steeds stapeltjes van de groenten in dezelfde volgorde. Zet ze daarna in de saus in de pan tegen elkaar aan.
Herhaal dit totdat de hele ring vol is. Het is wel een geduldkarweitje. Zo, dat zit erop. Als laatste doe ik de dun gesneden knoflookplakjes en nog wat tijm tussen de groenteschijfjes. Deksel op de pan en de vlam op medium tot hoog voor een paar minuten. Niet te lang, op het moment dat je de saus hoort ploppen, dus aan de kook is, zet je de vlam laag. Laat de pan op een laag vuur ongeveer 20 à 25 minuten pruttelen. Fijn uitzicht onder het koken toch? Ondertussen heb ik mijn wolly klaargezet. Een wolly is de moderne versie van de vroegere hooikist. Deze werd gebruikt om eten warm te houden of gaar te laten worden. De kookzak wordt ook wel eens stoofzak, ecostoof, wolly of hooimadam genoemd. In het buitenland noemen ze het een wonderbag, cooking bag, slow cooker bag. We hebben een e-book en een video gemaakt als je zelf een wolly wil maken. Heb je geen wolly? Laat de Omnia dan nog 15 à 20 minuten verder pruttelen. De pan heb ik in de wolly gezet en laat hem daar nog een paar uur in staan totdat we gaan eten. Eerst maken we nog een fijne wandeling, zo vanaf de camperplaats het bos in. De ratatouille blijft goed op temperatuur en bij terugkomst kun je het direct eten. Zo, dat ziet er lekker uit. Nu nog het bordje opmaken. Je kunt de ratatouille met witte rijst, aardappelen of heel simpel met een stukje stokbrood eten. En dat is wat wij doen. Na al dat harde werk is het tijd om van het eindresultaat te genieten. Eet smakelijk, tot de volgende video. Mar!